met Barto. Ben ik zo goed verstaanbaar? Terug naar toen. Toen nog toen was en te doen. En toen en toen en toen en toen. En toen. En toen. En toen was je hier. En nu. En nu. En nu. En nu. Brutaalweg zeg ik jou, al je mogelijke ikken spreek ik persoonlijk aan en dicht ik toe. Jij had het kunnen zijn. Dat en dat en dat en dat ben jij. Theatraal gaan ze daar, dragers van leegte, gestalte van naar. Altijd beschikbaar. Eigen als bloed. Volledig betrouwbaar. Spiegelende fluisteraars. Ben je bereid met ogen dicht willoos te worden? Meegaand als water, lijf en leden los te raken? Met onze woorden nemen wij je mee over afgronden heen naar ons domein, waar gave geesten het voor het zeggen hebben. Waar takken maten tikken, halmen bedachtzaam schrijven in de lucht hun gedichten. Wolken superieur en toch beschroomd bij je naar binnen kijken. Waar honkvaste mezen zwerflust vieren, gedachten en gevoelens vliegen doen, waar palmen wuiven welkom, welkom. Barto.